Hey, what's good? Het is je panda, Steven Vechten. En vandaag zit ik naast Romy. Hey, eindstand, wat gaan we doen, Romy? We gaan vragen voor jullie beantwoorden. Hebben jullie via Insta naar ons gestuurd. We gaan een Q&A doen. Mijn Insta is romysmit_. En daar hebben jullie dus vragen naar gestuurd. Als het goed, ja, veel vragen. Hoe lang hebben jullie al? Hoe lang hebben wij al? Moet ik hem beantwoorden? Ja? Wij hebben 5 maanden? Ja, 5 maanden. Oké, want deze stomme hart zegt, Romy, hoe vind je dat Steven YouTube doet? Nou, ik vind het wel leuk voor hem. En hij vindt het zelf ook leuk om te doen, dus dan vind ik het ook wel leuk dat hij dat doet. En ik vind het ook wel grappig, want gewoon anders. Samira Fakir of zo, die zegt favoriete ding om samen te doen. Eten? Ja, yeah, uit eten gaan of zo. Uitgaan? Uitgaan. Video opnemen? Leonie Privé _ ik zeg, hebben jullie al gezoend? Nee, gadverdamme. Dan wil ik echt nooit meer in deze relatie. Als je ooit dat gaat doen in deze relatie, maak ik het uit. Ja, oh, mijn vel gaat ertussen. Oh, mijn billen. Waar irriteren jullie je soms aan bij elkaar? Nou, vertel. Ik weet het niet. Jij moet eerst over mij zeggen. Maar ik irriteer aan jou? Ja. Ja, oké. Okay. Toen die ene keer, toen jij zei ik weet de route, maar ze wist de route dus totaal niet. En toen hebben we helemaal ongefietst, weet je nog? Ja, dus maar, ik heb geen... Oké, okay, je hebt geen richtinggevoel. Maar dat irriteert me niet aan of zo. Maar dat was wel, het was wel grappig. Maar het was een moment. Ik weet het niet, maar ik meen het hier aan jou. Als je altijd te laat bent, een grapje. Het is wel zo. Ja, ja, hij is altijd te laat. Milou. DBR, vertel uitgebreid, dus uitgebreid, hoe jullie elkaar hebben ontmoet. Met zo'n knipoogje. Oké, okay. We zaten bij elkaar op school en ja, toen op een gegeven moment gaf hij een feest, toen werd ik uitgenodigd. Maar toen kwam jij niet? Ik hield nog even contact omdat ik wel uitgenodigd was en ik vond het wel jammer. Toen zei ik, appte ik jou van, ja, ik vond het jammer dat ik niet kon komen. En zei, ja, jij ook jammer. En toen bleven we wel doorpraten en toen gingen we gewoon afspreken. En op een gegeven moment, ja, toen hebben we heel vaak afgesproken. Ze hebben dan nog een video opgenomen dat we elkaar gingen opmaken. Mm-hmm. En toen gingen we uit eten en ja, toen ben ik gevraagd. Nu. Volgende vraag van VN VD. Waarom ben jij zo lekker? Nou, ze vroeg het aan jou. Nee, ik vroeg het aan jou. Wat komt door mijn lieve ouders. Die hebben mij gemaakt. Vond je deze video nou leuk? Geef hem dan een blauw duimpje omhoog. En abonneer even hieronder. Als je nog niet geabonneerd bent, dan blijf je op de hoogte van de video. En ja, en dan zie ik jou met je leuke kopje weer bij een nieuwe video. Mwah, mwah, mwah.